Hallo. Welkom. Ik ben je mooi. Wie is dit? Ik, Amarin Frieswijk. Dit is Amarins en dit is Riemer Hettinga. Riemer. Alleen gaat Riemer nou de camera ontstaan. Omdat Amarin dat net voor. En Amarin die kan geen Fries helaas. Maar Amarin die kan geen Fries, die kan mij wel verstaan gelukkig. Maar dus, als ik een keer was mij dan, want je me even een Instagram berichtje sturen naar het Instagram van Jill en dan kun je stek maar dan. Stel, dat kies wel Fries verstaan, kijk eens Amarin. Maar dat praat Nederlands maakt helemaal niks uit. Ik praat Fries. Dus, heb je er zin in? Ja. Je hebt er helemaal zin in. Ja. Waarom was nou weer een kipslachten? We matten hier net zielig in waan en net de hele tijd een kipkist. Was ik niet. Je wist al wel, Amarin, dat wist al wel. Maar, wist je wat wij hier gaan bouwen? Empire State. De Empire State Building. Wow, heb je zin in om te bouwen? Ja. Maar shit, er is wel iemand, ja! Waarom zit dezelfde man heet het Jerre? Maar shit, Jerre. Kom, we gaan hem slaan. Met scheppen. Ik ga hem slaan. Hij heeft een sign. Maar zullen wij even een leuk dingetje zien waar wij het kunnen bouwen? Ja. Want, ik zeg Jere. Dan moest Jelle ook. Er is hier een mooie hallo. Die heb ik net bouwd. Die hebben we wel gebouwd. Die hebben hier een mooi plot en dan kunnen we het mooi bouwen. Je moet weten hoe het er ongeveer uitziet. Zo, het is eerst dit gewoon een beetje plat maatje. Ja. Dan gaat het een beetje. Al niet even een beetje plat maatje. Voor de meesten die. Oh, het kraktje. Is hier een hele. Oké. Nice. Naar wat voor bedrijf ben je op zoek? Chill. Siri. Better draw is there net. Die serie ik niet meer. Oh, dat is wel heel beetje. Dat is wel een beetje jammer. Riemer, En je voor zit de te meesten die net creëren. weten hoe de Empire State Building eruit ziet, hebben we hier een hele mooie foto van Empire State Building. Als hier van. Ja, shit, dit is het mooie. Die hele mooie tour in midden. Dat is de Empire State Building en die geven we mooi op dit hele liete plotje, geven we maatje. Oh, daar zit een onderwatertempel. Die kunnen we straks ook even shit. Die zag ik. Daar ging ik heen. We gaan weer, want de toren is best wel breed. En hij zei maar van, hoe zou ik het maken? Hij zei maar breder, zo, en dan gaat hij zo omheeg. En dan is het echt zo'n middenstik, als je hem snapt wat ik bedoel. En Ja, hij zo, dat snap ik. en dan gaat hij zo omheeg en dan draait hij zo. Ja. Waarom vuurwerk? Ja, ik dacht dat dit gewoon een kunstwerk was. Het moest gevierd worden. Dit wie gewoon een voorbeeld van de toren, hoe die ongeveer eruit moet zien. Heb je mooie blokjes ervoor? Een Ja, ik ben even de kleur. mooi blok. Ik vind deze wel mooi. Ja, de zijkant is een beetje wit. Dus. Dan moeten we even een wit blok hebben daarvoor. Oh, dankjewel, Kelietje, voor. Nou, nee, dankjewel. Hier in de chat is Fries, ik ben ook Fries. Want hij is Gries, maar hij is echt wel wat, vind ik. Ik maak het even die blokken dus ikkie. Netherite blokken. We hebben niet horen blokken, je hebt niet horen blokken, je hebt niet horen blokken. Zit deze, oh, net deze. Deze vind ik er wel bij passen en die ik wel. Ja, maar als ik zo op die foto kijk, dan heb je een toren en dan witte dingen aan de zijkanten. Dus dan doen wij, zeg maar, deze blokken doorheen. Oké, dan Ja, pakken we gewoon ze er zo. even. Dit is heel slim. Gewoon sokkenblokken. Deze, block of netherite. Blokken netherite. Ja, hij is deze. Block of netherite. En de rest. Stone bricks, geen smooth idee. stone, white concrete. Ja. Dan gaan we Ja. hier maar bouwen. Zo eerst een soort beginmaatje. Dus hij is breed. Dan wordt hij aardig breed. Wezen. Denk ik. Zo ook een wat Zullen breed we dan hier maatje. beginnen? En dan Er hier. moet welke midden. Wacht. Zit er een midden in? Of zit er geen midden in? Het waterhuisje of hier zo is. Oh. Dat is dus even het midden. Zit er een midden in? Negende blok. Oh. Maar- Hij moet nog wel eentje langer dan de 10e. Zo. Tiende.
Ja. Dus dan, de Mattie... 3, 4, 5, Ik had hem even 6, samen, Hartje, 7, want hij is 8, eerst breed. 9, 10. Of hij moet meer naar achteren, nee. Ik ben maar die trein, dus ik denk dat dat wel goed komt. Dat Ja. we best wel goed kunnen maken. Zie? Maar je hebt echt de vorige keer echt wel eens iets mooier van Jill. Vertel eens. We hebben de Eiffeltoren gemaakt toen. Ja. Toen, Ja. toen speelde ik op laptop, dus had ik wel een camera toen. Maar dit keer kwam ik uit school hierheen, dus had ik geen laptop. Oh, dat is wel lekker. Vind je het toen heel leuk? Ja. Maar wie dien je hem dat dan? Maar wie? Je moet even nadenken. Met Reinoud. Nou, dit is op zich wel een mooi eiland. Het is toch een prachtig eiland, hè? Hey, hoe heet is toen Macariemer? Gewoon zo. Het begint het er best wel cool uit te zien. Dus. Dan heb je hier het midden. Ja, rechthoek. Wat nu zo gaat. Jim kan er net niet echt een bezoekje brengen op de Eiffeltoren. Ja, kijk, het is niet helemaal symmetrisch, maar Hey, ik zou het wel mooi vinden als we hier nog een platform maatje. Ah, bij de letters net, hè? Ik zit op de zwetterschool. Oké, de zwetterschap. Een parkje maken of zo. Een parkje? Dus, kun je ook een dansje doen of lukt dat niet? Oké, dus de Eiffeltoren, ik je het samen met even zakje. Maar Reinoud, oh dat is op zich wel gezellig. En dan heb je hem die Eiffeltoren maken die ik toen je keer in de server kwam, dat hij de stie al, zeg maar. Ja. Sjensa. Alweer een feitje. Dus alweer alarmpjes, Jerk. Jongens, willen jullie een leuk feitje, Jerre? Willen jullie een leuk feitje, Jerre? Ja. Het Empire State Building is een wolkenkrabber in New York. Dus dat maak je van nou. We maken nou gewoon een wolkenkrabber. Oh, dan mag hij nog langer. Maar waar kom je hem eigenlijk voort? Wat zei je? Waar kom je hem voort? Iets snits. Uit Snits. Oh. Ja, ik ben geboren in Lelystad. En toen wie is naar Friesland en toen moest Fries leren. Ja, mijn moeder die is Fries en mijn vader kwam uit Rotterdam. En ik had 2 jaar in Lelystad gewoond en toen naar Sneek verhuisd. Oh, dat is op zich wel leuk. Ja. Dat is Mijn leuk. vader woont nog steeds in hetzelfde huis waar we uit kwamen toen we in Sneek gingen. Ja? Alleen mijn moeder is daarna al, toen ze ging scheiden, echt, denk ik, 9, 10 keer verhuisd. 9, 10, een van die 2. Oh, dat is wel aardig veel. Maar dat is op zich wel leuk. Dat is dan nou in Friesland wennest en dan was ik nog Fries leren. Maar volgens mij is dat aardig. Ik kan alleen Fries verstaan. Ben jij er weer een feitje? Alle alarmen. Ik is even shin. Wil je hem nog een feitje jaren? Want ik kreeg een alarm. Het feitje is. Ja? Het is een 300 yin, 80 meter heeg. En Zo. wie een jointje yin het heegste gebouw in de wereld.
Dus dat is Nou. een aardig heeg gebouw. En dat maatje wij nou Een even. record op zijn naam. Wij Dat is maatje... bijna even hoog of hoger dan de Eiffeltoren. Ja. Maar ik maatje hem nou hier, probeer ik hem aardig heeg te maatje. Want hij gaat steeds heger en heger. Nou, volgens mij lukt hij al aardig. Even slim bezig wezen. Zo. Ben je wel eens in New York West? Of ergens? Nee. Nee, ik ben nog nooit buiten Europa geweest. Mijn vader houdt niet zoveel van vliegen. Oh. Die is echt zo'n milieuman. Dat is op zich wel weer goed. Ja, Het is op zich Ja. wel weer goed dat iemand milieu mijn vader, denkt. ja. Nou, mijn vader houdt heel veel van de geschiedenisdingen zoals natuurlijk Europa's en al geschiedenis. Maar ik kan meer van de dingen in Amerika. Oh ja, dat snap ik. Dus voor mij is dat weer minder fijn. Dan wil ik wel eens een keer naar Amerika toe, zeker. Ja, Dat is Ik op zich wel vul, cool. ik vul de muren nu gewoon op met steen. Ja, dat doe ik nou ook al. Aardig wat. En dan moet er straks nog glas zien. ja. Heel veel. Maar zullen wij dan trouwens echte glas aan of wit glas? Even kijken. Glas. Ja, dat is wel een andere kleur. Ik pak even wat glas. Ik denk gewoon grijs glas. Gries Dat is het glas. beste. Oh, dat is ook wel Ja. cool, ja. Maar. Dus wat we door? Ik maak hier gewoon een vlag. Met een witte vlag. Mooi. Niks. Zo. Tadaa! Prachtig. Maar zullen we dan proberen, het gaat niet lukken, maar heel lelijk wordt het, de Amerikaanse vlag te maken. Deze vlag, dit is gewoon een teken voor vrede. Hij komt wel bij de wolken, dus het is Ja, wel een nou, wolkenkrans. dan hebben we hem aardig heen gemaakt. Ja, ik heb wolken uitstaan, dus ik heb geen idee waar de wolken zijn. Ik heb zo'n steen. Het is wel, oh ja, ben je in de wolken? Nou, ik heb u steen. Oeps. Oeps. Nieuw. Zullen we echt erger... Wat wie de voorkant? Dit wie de voorkant. Dit wie de midden. Zullen we hier gewoon een door dan voor het sier? Een door. Eentje. Hier een door. Dan moeten wij Eén deur. een glas gaan vinden. Oh, dan moet ik wel even goed in. Ik hier, of het weer. Deze glas, die moet ik met mij even samen beslissen. Ik heb 3 soorten glas. Of het weer deze, of het weer deze, of het weer deze. Deze. De griezen? Ja. Dan doen we dat. De griezen. Maar, hoe geven we dat glas dan? Maar die vuurwerk... Ik vind vuurwerk leuk. Van een feestje. Ja, dat is weer. Trouwens, corona kunnen we geen feestjes meer houden, helaas. Online feestjes. Ja, online feestje. Ik nou gewoon pis door erin, is leuk. Ja, perfect. Perfect. Machine. Hebben we nou heel het gebouw met glas in? Ja. Heel het gebouw. En de extra pizzeria. En ja, en de extra pizzeria zijn. Zullen we hier anders ook een pizzeria in maken? Nee. Slecht idee. Slecht idee. We hebben nou aardig... Wow, maar even vanaf binnen zien hoe cool het eruit ziet. Even vanaf binnen. Was even naar binnen daar en dan was even naar boven zien. Ziet er best wel cool uit. Wow. Wow, dit hebben we even gebouwd. Zullen we even een mooi boadje plaatsen? Ik ga hem Dankjewel wat lang laten. voor... Ik ben net goed in Fries. Dankjewel. Zo. Oh, ik heb weer een alarm. Weer 3 alarms hier. De Empire State is voornaam toch de film King Kong. Serieus? Ja, serieus, dat is het beetje. Je leren iets van mij. Waarom werkt die niet? Zie, daar hebben we een onderwetentempel. In de wereld. In de wereld. Oké. Daar ben je Ah, onder zand. Oké, kom maar. Nee, je bent nog net niet onder wetten. Waar ben je? Ik moet even... Hier bij mij. Je moet- Kom hier. Kom bij mij. Kom bij mij. Kom bij mij. Ik ga eens even... Shen. Ik maak je gewoon kapot, ja. Wee! Oh.
In het midden zit er altijd blok met goud. Ik ben nou in het midden. Maar ik heb nog geen blok met goud voor. Nee, in het midden van het midden. Oh, nee, hier. Dit is de onderkant. Volgens mij is het hier. Ja, afstand. dankjewel. Dan hebben we een poosje nooit. Ja, als je nu van boven water in het water kijkt, zie je gewoon alles. Top. Hier is even Shin. We gaan nou gewoon niet in de watertempel, Shin. Ja, kijk, hier zit een blok van goud in. Hier. Waar ben je? Oh, je bent daar. Oh, meer blokken. Er zit goud blokken. in. 8 blokken van goud. Dit is niet Hier, een feestje. goud. Een feestje. Kijk, vuurwerk hebben onder food, water. ja. Ik moet ook even... Hey, vuurwerk kan onder water. Nou, dat zei Mooi vuurwerk, echt prachtig. Ze willen je maken even die oren gebouwen, de Shin, wie wij hebben maken. Nou, Ja. je mooi. Oké. Dan We gaan we moeten eerst even naar naar boven. je Eiffeltoren. Oh, maar die ziet er gewoon nog niet uit, die avonturen. Nee, die is echt zo lelijk. Dit is uw mooi bouwding. Dan moeten we hierheen. Die kant op. Ik vind de 83 meter gebouw wel mooi hoor. Zit deze hebben wij 2 weken niet maken. Njo. Tje. Dat is de Parthenon. Ja, ik noem het oud gebouw. Dan hebben we hier, naast u is de Notre Dame. Hij is ook kapot gegaan. Ja, Dat wel. en mooi kei. Pas op. Geen Kunnen we wel toegang. in zetten? Verboden voor Hout. Hieke. Ja, dat weer verboden voor mij. Ha. Koe ik niks te doen. Geheime Zand. Hey, pizzazaak. verboden. Geheime pizzazaak staat. Hey, vuurwerk. Ik weet niet wie je bent, maar mag ik een pizza kopen? Oh, er was een pizza. Pizza! Verkopen. Oh, ja, ik Dat noem ik mooie mooi. Wat Je zijn hebt er? al de pizza opgegeten. Het zijn pompoentaarten. Pizza pompoen. Pompoenpizza. Ja, hij zit er nog steeds. Je hebt Eiffeltoren. Zullen we hem weghalen? Nee. Nee, hij We gaan jou bloot je- weghalen. lelijk. Riemer. Hij Riemer, we bloot je gaan jou stenen. weghalen. We hebben wel het beste liftsysteem gemaakt. Dat was zo slecht ook. Ja, maar je kon niet met ladders of trappen naar boven. Dus had ik maar het geweldig idee om dit te gebruiken. Of met water. Ja. Zucht. Kijk, dan gaan we hier. Dan gaan we naar het allereerste bouwwerk wat ik heb maken ooit. Tower Bridge. Maar we kunnen tenminste wel hierboven staan. Ja. Als verdediging tegen de Eiffeltoren. Ja, jongens, wie hebben nog een feitje over wat wij zo krijgen over de Golden Bridge. De Golden Bridge. De Empire State Building. In een zoontje in de eeuw wie New York een Nederlandse verstrekte delsetting naamd Nieuw Amsterdam. Maar dat wisten wij allemaal. Oh, dat wist je al. Oh, Ik, Niet. het feitje oh. is oud nieuws. Oh, dat is oud nieuws. Oh, dat is oud Nee, nice. nee, nee. Maar zullen wij even naar onze mooie begin, waar wij eerst winnen, het mooie begin. Eiffel, wacht nee, de waterpoort. Wat even een mooi begin. We binnen weer bij het begin. Bij het begin. Wist wat je mooi van? Je nam hem mooi op het gastenboord staan. Maak het helemaal niks uit hoesten. Los maar die vuurwerk. Oké. Maar die vuurwerk. Even heel fancy. Zo. Dan bedank ik Jim voor deze leuke livestream. Wat vond je hem ervan? Wat vond je van de Leuk. building? Ik vond het leuk. Hé, waarom heb je een pizza vast? Mag ik die? Als jij ze Hij wil bij even wijze- pizza eten. Misschien houdt hij wel pizza. Ik wil geen... Maar jongens, dan bedank ik Jim voor deze leuke livestream. Als je Mac mooi wil het van, stuur even een Instagram berichtje naar het Instagram van Chill. Abonneer ik even op dit kanaal. En als je hem volgende week aanzie, mooi en naar je gast. Dan tot volgende week. Hey, doei doei!